te praten. Er is vast iemand die gehoord heeft op de technicus, maar voor de rest niemand. Het is voor de mensen die meekijken heat nummer 20. De Gent die aanstaat tegen Apeldoorn Noord. En een zeg maar een spontaan opgekomen deelnemer, namelijk de organisatie van Drakenboot zelf. Zo. Fuck.
Goedemorgen. Marco, doe het best. Waarom? Zo, wat Hey. What the hell? Nice. Ja. 793. Dat is de tijd.
Ha.